Binnen nu en 3 weken komt er een nieuwe single aan. Dus daar zijn we nu, ik ga volgende week inzingen, dus ja, druk mee bezig. En ik ben liedjes aan het schrijven met de 3A's. Daar ga ik donderdag mee beginnen. Dus ja, allemaal hele leuke dingen. Ja, ik zit natuurlijk ik heb platencontract bij Volendam Music, bij Jan Smit. En die had het toen over van de 3A's schrijven hele goede liedjes. En natuurlijk ook voor hunzelf, maar ze doen het ook nu voor andere artiesten. Dus ik zei, het lijkt me leuk om een keer met hun een sessie te gaan doen. En nu aanstaande donderdag is het dan zover. En ja, het is natuurlijk een fantastische groep, de 3A's. En een geweldige zanger natuurlijk, Jan Dulles. En als ik daarmee mag samenwerken, dat lijkt me alleen maar een eer. Ik wil gewoon echt mijn eigen liedjes blijven houden. En hetzelfde stijltje. Dus ja, voor hun vonden we dat ook leuk, om een keer wat anders te gaan doen. En hun zeiden ook, we kunnen natuurlijk zoveel. Ze hebben het Wiegelied gedaan. En dat is natuurlijk een van de grootste feestliedjes. En ze maken echt hele serieuze muziek. Dus ik heb maar geluk dat ik daar met ze mag schrijven. Vroeger keek je er echt helemaal tegenop, weet je wel. Dan zag je artiesten alleen op tv. En nu vandaag de dag dan zit je met ze bijvoorbeeld aan de tafel om een liedje te maken voor jezelf. Dus ja, dat is voor mij heel mooi.